Kortrijk zonder Van Britsom en Prunier begint deze belangrijke week met een aanval langs Keita, maar ook langs het doel. Haas neemt het initiatief meteen over. De Oliveira met een batterij schijnbewegingjes langs Van de Lanotte, maar die tikt wel in hoekschop. Davy Koreman neemt die. Cosimo Sarli met een gevaarlijke kopbal. Lamère werkt weg. Dalemans met het schot, maar slecht gericht. Kortrijk begint voorzichtig en speculeert op de counter. Na 20 minuten bijna Keita, Van Hooijwegen in hoekschop. Meteen daarna Steve Koreman met Stijn Meert in de rug. Koreman erlangs. Gaat door de Kortrijkse verdediging, blijft overeind, zet voor en daar is Davy Koreman om af te ronden. Koreman en Koreman, een goede actie van Steve. En Davy heeft hem er maar in te duwen, zijn zesde van het seizoen. 1-0 voorsprong voor Eendracht Aalst. Kortrijk moet nu meer gaan aanvallen. Meert probeert het van ver, maar over doel. Stijn Meert in de belangstelling van Anderlecht. Van de Schommen moet de gekwetste Van de Lanotte vervangen door Jurgen Heijmans op het half uur. Sarli de diepte in. De Oliveira is mee. Sarli probeert alleen, maar naast. Kortrijk wordt dan gevaarlijker. Keita stuurt Meert en Lamère de diepte in. Meert gaat. Een goede bal voor Stojanovic, maar die heeft te veel tijd nodig. Steve Koreman op tijd terug. 33e minuut, een goede Kortrijk aanval. Jolie tot bij Axel Smeets op rechts. Die heeft tijd om te kijken, geeft hem naar binnen. Daar is Fabrice Talens. Iedereen bukt zich voor het schot en Van de Wallen is gezien. Fabrice Talens de hele match plakkend op Davy Koreman. Als die scoort, dan hij ook. Een hard schot en de bots verrast Philip van de Wallen 1-1. Kortrijk blijft dreigen. Stojanovic naar Keita, maar die zit stevig in de greep van Van Hooijwegen. 1-1 ook bij de rust. Ook in de tweede helft is de eerste kans voor de bezoekers. Stalen stikt door naar links. Steve Koreman glijdt weg. Daardoor krijgt Meert een kans, maar in het zijnet. Haast reageert. Van Hooijwegen tot bij De Oliveira. Die pakt weer uit met zijn overstapjes en waagt dan zijn kans van ver. De koeier raapt op. De wedstrijd is in evenwicht, maar Kortrijk ruikt een kans op de overwinning. Stojanovic diep naar Keita, deze keer langs Van Hooijwegen. Van de Wallen redt. De negende minuut dan, Heijmans, Keita opnieuw los, deze keer van Quintelier, maar nu te hoog gemikt. Haast zoekt een tegenzet, Dalemans met een diepe bal naar Davy Koreman, de koeier gepast uit zijn doel. Eendracht begint dan te krasselen, 16e minuut, Stalens, geen Haastenaar om hem op te vangen. Van de Wallen lost het schot, maar tikt het dan weg voor de voet van Keita. Keita wordt vervangen door Demking. We zijn dan bij Jolie met een vrij schop. Quintelier kopt weg. Smeets in één tijd, maar over. 25e minuut. Stijn Meer tot bij Stojanovic. Die mist zijn schot, maar via Quintelier toch nog bijna gevaarlijk. Haast laat zich indrukken, maar komt er dan ineens uit. Quintelier een dubbelpas met De Oliveira. Goeie voorzet. Van den Bossen met de kans. Goeie save van de koeier. Haast doet weer mee, vrijschop van Davy Koreman, rakelings over de lat. Minuutje later, Peter van der Heijden, opnieuw Davy Koreman weg en opnieuw een secure Erik de Koeier. Kort voor tijd nog een vrijschop van Stojanovic. Demkin wandelt door de verdediging van Haast, maar opnieuw brengt Van de Wallen redding. Het blijft 1-1, onderaan blijven ze dicht bij elkaar staan.